Bram in de buurt. Welkom bij een nieuwe aflevering van Bram in de buurt. En dit keer doen we het weer eens helemaal anders. Ik was namelijk afgelopen week ziek. In ieder geval heb ik dus geen tijd gehad om de straat op te gaan. Dus ik ga gewoon op kantoor Bram in de buurt opnemen. Ik heb hele leuke collega's, dus dat komt wel goed. Let's go! Hoi, met Bram. Mag ik even naar binnen? Nee, jij komt er niet in. Moet anders via de achterom. Maakt niet uit. Noem het zo, hè, als het zo moet. Kunnen we er zo in? Dat is toevallig. Wie zit hier nou? Kijk eens even. Mart, wat leuk dat je er bent. Hallo. Dit is onze music director, pronounced Benozer. Wat? Jordi Warners. Ja, ik zal heel even druffelen. Ja, het Jordi, ik vertrouw dit niet. Wat heb je nou? Jordi Warners is weer los. Stop it. Jordi. Oh, shit. Au, au. We gaan door naar de... En hier zit de grote baas, samen met een hele ervaren medewerker. Hi. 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 Dit is de baas dan. Dag Bram. Eet smakelijk. Eet je dit nog op? Broodje kaas. Mag ik één hapje? Één. Zo gaan doen? Nee, dan ga ik het niet. Ik ga jullie niet langer storen. Ben je nou eindelijk met je nieuwe item bezig? Ja. Ja? Bram uit de buurt? Blijf bij Bram uit de buurt? Nee. In de buurt? Nee, uit de buurt. Poging 2. Jordi Warners. Nee. Even. Jordi, wacht even. Voordat je weer gaat. Hoe is het met je? Uitstekend. Wat zie je er goed uit? Dankjewel. Heb je een vriendin momenteel? Nee. Wil je een oproepje doen? Dames van Nederland. Ik weet dat jullie kijken. Stem op mij. Yes. J-O-R-D-I. W-A-R. N-E-R-S. Op Instagram. Zoek hem allemaal op. Idioot. Weet je hoeveel zo... Weet je eigenlijk wel hoeveel zo'n cupje kost? 80. Ja, wel redelijk in de buurt. Hè. We gaan weer door. Thanks, Jordi. Drink smakelijk. Ja, dit is echt super spannend. Ja, Verwij die gaat nu super goed. En die gaat misschien wel de titel pakken. Of tweede worden, of derde. Nou, wij gaan snel weer door. We mogen niet te lang storen. Nee! Au! Au! Ah nee! Ik breek mijn benen! Ah. Dit was Bram in de buurt voor deze week. Volgende week zijn we gewoon weer. En dan weer een nieuwe brandende vraag. Dan wel gewoon in de buurt. En zoals we altijd zeggen... Tot volgende week!